Hallo. Ah, goeie. Ik zie eigenlijk een kikkert voor op het door. Een kikkert? Ja. En wat wil je verzetten? Een grauw touw of een tintouwtje? Wat voor een kikkert wezen? Ik zou het net weten. Nee? Jo al? Jawel. Nou, dan hoef ik niet te vragen. Nee, maar ik ben wel benieuwd dat Jood het weet. Maar wat denk je om bij een kikkert? Dat is een koordhouder, meneer. Hey. Kijk, daar had je niet voor terug, hè? Nee. Nee, dat dacht ik al. Hoe doe je dat zo vlug? Nou, een koordhouder. Nou, ik heb al 50 jaar in het ijzer zitten. Een kikkert is een heel soort dingen. Het is een kikker, een grendel, een haakje, een knijpkat, een koordhouder, een kapstokhaakje. Knaapje. Een knaapje. Knaapje, ja precies. Knaapjes aan hangen. Knaapje zou eens bij hem hangen. Juist. Verdomme, ik denk, nou, dan haal ik al even een filterzak. Ja, maar geen filterzakjes hier niet. Nee, man. Op de andere kant hadden ze denk ik wel. Ja, want Martijn had zoek daar weg. Ja, Ik denk, precies, hoor, haal ik er ook even een bult in. Nou, ik wens jullie een goede avond. Ja, dank je. Hetzelfde. Van der Wal. Goeie. Ik even een aanhouden onderweg. Ja, precies. Met even een pen erin. Nou, goeie. Ja, goeie. Beste.